En hier weer Marcel Positivo. Ik zit heerlijk in een cabriootje en te genieten van de zon. Een nieuw cabriootje, een paar weken geleden gekocht van mijn vrouw. En, heerlijk, ja, het lentegevoel, zomerkriebels, lentekriebels, heerlijk zonnetje in je nek. Ja, ik merk ook dat als de zon schijnt, ja, dan ziet de wereld er ja, stukken beter uit, althans. Dat wekt de indruk, maar het is natuurlijk niet zo. Als de zon schijnt, dan regent het ook kogels. Als de zon schijnt, is er nog steeds heel veel oorlogen in de wereld. Als de zon schijnt, is er hongersnood. Vluchtelingen, dat zie je nu, wat er nu allemaal speelt in de wereld. Vluchtelingencrisis. Dus als de zon schijnt, is het niet altijd even leuk. Al denk je dat juist als het mooi weer is, dat het allemaal wel meevalt en het allemaal rooskleuriger uitziet. Ten slotte zegt het al, de zon schijnt, maakt mensen vrolijk. Maar als de zon schijnt, ja, dan zie je toch heel veel ellende om je heen. En alleen de shit en wat er ook gebeurt in de wereld, het heeft, ja, weer heeft daar niet zoveel invloed op. Maar toch, laat ik het van de positieve kant bekijken. Zon is ook gewoon, het geeft je in ieder geval in alle opzichten een leuk kleurtje. En ook, ben je goed gemutst en dat voel je ook vaak prettiger bij. Je ziet dat mensen ook iedereen in actie komt, terrasje pakt, een biertje gaan drinken en gezelligheid op gaan zoeken. En dat doe je niet als het heel hard regent. Maar ook als het regent, gebeurt er veel in de wereld. Maar hier wil ik het bij afsluiten en tot de volgende keer. En geniet van de mooie dagen. Pluk de dag, iedere dag weer. En ik ga je spreken. Hey, massa positieve groetjes. Hey, ciao. Tot de volgende keer. Bye bye.